De 30 vrijwilligers van Maken en Meer in Krabbenhof hebben iets om te vieren. Ze hebben sinds deze week een splinternieuwe werkplaats. Bij Maken en Meer krijgen weggegooide spullen en materialen een mooi tweede leven. Rustig aan volgens mij, hè? Geen haast. Nooit hebben, dan slaat het los. Ik heb geen klem, hè? Hoe was het? Met de hand vasthouden. Henk van Kins heeft 2 herseninfarcten gehad en zijn rechterarm kan hij bijna niet meer gebruiken. Hoeveel van die gaten zou je wel hebben geboord hier, denk je? Hoeveel? Ja. Nou, ik denk dat 10.000 zeker wel. 10.000? Ongeveer wel, ja. Ja. En al die 10.000 geboorde gaten, die leiden tot dit resultaat. Ja. Iedere gaten, een beetje stro erin, voor de bijbelindertjes. Ben je trots, Henk? Ja, ik wel. Ja. Ja. Speciale verf ook, hè? Ja? Voor insecten. Die hebben we ook staan. Dat komt uit Zweden allemaal. Bij Maken en Meer werken ze met afval dat wordt gered van de stort. En daarvan worden de mooiste dingen gemaakt. De materialen, zoals hout of oude meubels, die komen echt overal vandaan. Prachtige tafel, echt een massieve tafel, die is letterlijk door collega Ed uit de struiken gevist. Uit de struiken? Uit de struiken gevist. Maar toen zag hij er niet zo uit, dat kan niet. Toen zag hij er niet zo uit, maar hij zag wel van zo, man, prachtig, prachtig hout, massief eiken, hoezo, in de struiken. Dus wij zijn hem er lekker uit gaan trekken. En, opgeknapt? Opgeknapt en nou, samen bedacht dat hij zwart moest worden. Kleurt mooi bij de keuken en... We zitten er al jaren aan. Ja, je bent gewoon iedere dag lekker bezig. Ja. Thuis is er ook niet vrolijk van. Maar het gaten boren, dat gaat nog goed dus. Jawel, ja? Alleen s'avonds voel je je schouders. Maar Henk doet het met plezier en tegenwoordig dus ook in een splinternieuwe werkplek. En hij is er heel blij mee. Geweldig. Gefeliciteerd, jij vindt het geweldig? Ja, ja. Ruimte. Als we daar zaten, moet Barbara kiezen iedere dag. Wat gaan we doen? Gaan we timmeren? Gaan we zagen? Kunnen we schilderen? Nu kunnen we alles doen. Schilder blijft aan die kant. Heerlijk, om meer ruimte te weten.